Hij is intussen haast net meer voor te tanken uit de sportstudio in Dokkum. De 40-jarige Farhad uit Iran helpt daar haast alle dagen. Farhad vlecht de violin voor het regime in Iran. Hij maakte een lange reis door Europa. Turkije en Servië. Servië en Kroatië. En kom uit straks in Nederland. Farhad wil net langer het geloof in Iran volgen. Hij vlechte om zijn lippen oors net veilig wie. Ja, lang geleden, 44 jaar geleden, ja, Iran heel goed. Iran democratie, Iran free en nu nee. Eén keer in Nederland wil hij graag sporten en een netwerk opbouwen. Via kwam hij bij Cindy Monsma van de sportstudio te lonen. En toen kwam de vraag van ja, ik wil eigenlijk nog beter de taal leren. Daarbij moet ik eigenlijk wel wat in beweging of eigenlijk bezig wezen. Nou, en toen hebben we besloten van, dan kiest je wel stage erin. Dat wie ik zien vraag. Ken ik stage erin? En wij dachten eerst voor een paar uurtjes. Maar Farhad had het naar zijn zin, want hij is hier maas, midjes. En heel soms komt er zelfs jongens nog even deel. Ja, elke dag, ik denk dat het Cindy en Dirk, ja, dit is familie mee. Familie, het is een vriend. En zus mee, en broer mee, ja. De rest van zijn familie wen het nog in Iran. Hij beziekt het elke week contact te houden. En als de situatie verbetert, wil hij waarom naar zijn loon. Connect voor familie, ja. Dus elke week, ja. Connect voor familie en moeder, broer, zus, ja. En dan bellen? Of, Ja, face to face en ja. Nou, Farhad is heel vrolijk. Hij maakt een prutte grapjes. Als hij goeiemorgen zei, dan is het niet gewoon goeiemorgen, maar dan is het goeiemorgen. Is het heel blij. Dus meesten worden blij van hem. En hij wordt zeker waarderen. Het is een toevoeging voor uw bedrijf.